Homohuwelijk. De advocaat-generaal van de Hoge Raad heeft vandaag laten weten dat wat hem betreft het homohuwelijk ingevoerd kan worden op Curaçao en Aruba. Zoals bekend heeft de rechtbank, de gemeenschappelijk hof, dat op Curaçao al eerder bekendgemaakt, maar Curaçao en Aruba zijn in hoger beroep gegaan bij de Hoge Raad. Vorige maand was een zitting, nu heeft de advocaat-generaal zijn advies aan de Hoge Raad gegeven en die neemt pas in mei een beslissing hierover. Maar het advies van de advocaat-generaal is duidelijk. De argumenten van Curaçao en Aruba zijn ongegrond. Het discriminatieverbod luidt in Aruba en Curaçao hetzelfde als in Nederland, aldus de advocaat-generaal. En staatssecretaris Alexandra van Huffelen is blij met deze uitspraak. Ze wacht af wat de Hoge Raad dadelijk beoordeelt, maar zoals bekend heeft zij meerdere keren laten weten dat het volgens haar belangrijk is dat het huwelijk voor mensen van hetzelfde geslacht ook op Curaçao en Aruba wordt opengesteld.